In 2005 werd in de Zeehoek de Permeke-bibliotheek geopend. En sinds 2006 zetelt ook Behoud de Begeerte in dat pand. En wordt het Koningsplein lastiggevallen door geletterde mensen. En dit stadsgedicht is een soort ingezonden brief. Och meneer, ik zeg het morgen like het is. Het is allemaal de schuld van die kubus. Met glazen kubussen niks als last. Je te jure, het is een ander ras. Maar zwart. Deze hier was altijd een nette buurt. Met fatsoenlijke hoeren, Afrikanen, verslaafden, Portugezen, Albanezen, Polen, Pakistanen, Chinezen en proper tramgenetten. Enfin, marginalen, gelijk ga je en ik. Alles ging goed. En nu krijgen we dit. Weet je wel dat wij hier in de tijd pikant broeike Martino nog hebben nooit gevangen met z'n allen? Jammer, jammer. I'm sorry, zinne. Dat was hier een non-stop color copy center. Met z'n telefoonoom en z'n avenue vaseline. Deze waak, dat is Vlaamse geschiedenis, tja. Wat dan hebben wij toch die kubus verdiend? S'morgens vroeg, dan begint het al. Dan komen ze door uit een vierkante nol gevallen. Het is lettertuig, meneer. Het zijn allemaal kakkerlakken. Als jij erop trapt, dan liggen ze eikens met inkt in. Enfin, dat hebben ze mij toch verteld alleszins. En dan komen ze u groeten. Oh my god, dat moet eens meemaken. Wat is dat, zeg? S'morgens vroeg stonden ze door plotseling zot Jan en allemaal een goeie dag te wensen. Dag bloem van je ploem, ploem, ploem. En heel de dag paukenslag, hè? Jammer, wat kun je daar nu nog op zeggen? Niks begot, je kunt er nul de ballen aan doen. Het is pure maffia. Vroeger nepen ze hier alles goed in de kont. Maar dat is er allemaal niet meer bij. Allee, ja, deze mensen, laat ik het patsboom zeggen, deze mensen zijn anders, gelijk als bij ons. En maar citeren, en roepen, en tieren. En op keiharde voezekes, hè, meneer? Maar zo zijn ze wel, ja. Ze jagen hier de basketters en Marokkanen weg. Het is van de nacht. En soms, och, soms, dan vechten ze met de nachtegalen, zeg. Spugen ze puntkomma's los op de grond. Of dan hangen ze rond bij de toebak alcohol frisdrinkwinkel, waar dat je enkel nog Tipex kunt kopen per kilo. Of leeslint, of tweedaans witregels, weet ik het. Ik zeg het is loes en het stinkt. Ik heb ze hier op straat al heel de stukken alfabet wuiten, frijten, rap en ra uit zakken van de Aldi. Zie meneer. Pak na dat jonk in de Zaza. Neffest Café Caribou daar. Zitana, zitana. Nee, je moet hem niks geven. Dan rookt er daar never nooit niet meer vanaf. Ieder uren zitten daar na al zo van... En wie smikkelt er hier weer kibbelen, koebelen, klater, sap aan de eerste deuner kebab van de dag? Het is de keuningszot van het plentje. Ons Gidoke gelooft in drinkelend, twinkelend waterdingske. Zingende zagen, palm, palm, pasen. Dan zit hem daar uren gans alleen, waarvoor zich ooit te wiegelen wenen. Dat, meneer, is de magic spel van de kubus. Allemaal terug naar zijn eigen kubus. Ze bezetten de stad, onze eigen stad, met letters naar hun eigen hand. In deze donkere dagen van overlast was het dat bij Bie helemaal krik ook kwam gebeuren. Bij Bie doet me toch naast genoeg. Ik maak die groene kubus kapot met mijn pollen. Enough is enough, ribbe de Bie. I am sorry, zinne. Ik nam afscheid van het plein. En voor ik het wist, was ik achter het glas van de groene kubus verdwenen. Ik moest binnen door een deur. Een onbeschrijfelijke geur van gestold schrift pakte me van de ingang vast bij de neus. Door schuivende kasten wier ik omgeven. Met daarin weer naast mekaar duizenden boeken. Of hoe noemt dat? Papieren klapdeuren. Platgeslagen babushkas. Ja, precies, boeken, ja. Ik schoof er een uit de rij tevoorschijn. Het opende zich van eigens in mijn twee stille handen. En dan pataat, boem, en oh god, kroket. Ik dook snel weg op losse schroeven, maar mijn oog bleef haken aan de venijnige curve van een stuk C. Ik struikelde over de uitgestrekte poot van P. Hoofdletter O had me reeds compleet omsingeld. Al lezend keek ik toe hoe L me lijk boter doorboorde. Hoe een zalige X mijn lijf verdeelde in 4, 16, 64 hitsige woorden en zo verder. Ik voelde een kokende waas van oranje bloesem, wat zegt Bebina, zich over mijn roestig gelaat heen leggen. Is daar iemand? Hoe ze mij demonteerde, wie zijn ik, lijk een kolonne smeltende mieren of zilvervisjes.
Ik was aan het zeveren, meneer, lek zot. Ik wier zot, lek zotte Guido. Mijn haren kwamen verrukt van de grond, overeind, lijk 1000 zachte komma's. En direct ment trok ik niet alleen mijn kleren, maar mijn lijf zelf. Met alle fluwelen weerhaken die ik aan me had, had ik mijn alles uitgetrokken. En ze mochten alles begot met me doen. Stiekeme kabardoesjes van me, soepele benen van papier. Sinds die eenzame dag achter de kubus ben ik leeg. Een lege vitrine. Sinds die dag, die volmaakt en vernietigend was, heb ik dorst als een holte. Verberg ik mijn lusten binnenin, diep in een hongerig maatpak. En ik heb een gezin. Meneer, helpt u mij. Ik ben slecht, 'twas begoocheling der zinnen, woordarmoede, wat u zegt. Ja, ik heb letterverraad, maar ik kan mijn schuld niet eten. Ziet u, meneer, dit valt me zwaar, maar heeft u misschien een letter voor mij om thuis te geraken? Meneer, kunt u een letter missen voor een slaapplek, maaltijd? Ik kom nog net een halve letter tekort voor... Ik moet naar de kubus. Nu, meneer, helpt u mij... En ik zal u en mij verbeteren. Ik geef toe, ik ben de getande zwakkeling. Ik ben lezer geworden. Ik moet eten, meneer. Ik moet dit plein, deze stad, met taal terroriseren. Ik moet als een plaag van wandelende blaren doorheen de stad. Ik wil een overlast voor de mensen wezen. Ik zal... mijn wankel volk opnieuw leren lezen. Yo, dames en heren, ik ga voor jullie zingen een gouden ouwe van Jan Hendrik Leopold, Ambiance. Wiegelend hoofd, zoet vrouwenhoofd, een zuivere vrucht, een rein blank hoofd, zo zal het liggen in de schalen van mijn handen, de gouden ovalen. Ja. Dat mijn mond het proeven mogen, het rustgezicht rijp overtogen, met de lippen die zwellend openbreken, de volzoeten en met de neergestreken. Hey, ja. Koele oogleden en de tere aren in de slapen, de holle als rozenblaren. Hey, ja. Wiegelend hoofd, zeer vrouwenhoofd, een zuivere vrucht, een rijk bland hoofd, zo zal het liggen, oh, in de schalen van mijn handen, de goud ovalen. Hey, ambiance, come on! Dat mijn mond het proeven wogen, och, het rustgezicht rijp overtogen. Goedenavond, dames en heren. For the people you. Alright. Koele oogleden en de tere aren. In de slapen, de holle als rozenblaren. Hey, amiabo! La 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 la. La la. La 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 la
la la la la. Dank u wel.